Nou ja, Aring, nog even, dan is het zo vier. De simmer in Friesland run. Wanneer weet ik nou als ik er echt klaar voor ben? Uiteindelijk mijn studie het trainingsprogramma volbracht, dan ben je er klaar voor. En zie even op locatie, hoe lang is de route? Fiets hem desnoods eens een keer. Op Google Maps, op de site van de Burgerrun staat eigenlijk van wat precies de route is. Dus op die manier kun je een beetje oriënteren op van wat zit me te wachten. En hoe rijd ik me nou het beste taal op deze 5 kilometer? Nu had natuurlijk de training dienen, dus dan kun je zeggen van het uitgangspunt is uitrennen. Dus dan is het eigenlijk heel geleidelijk die 4 kilometer volbrengen. Kun je ook zeggen van nou, ik ga wel iets meer in mijn maas. De eerste 2 kilometer doe ik rustig aan. Dan bouw ik het een beetje op en kan ik een wat betere tijd zetten. Nou is de run om 2 uur middags. Hoe doe ik dat maar eten? Wat moet ik wel eten, wat moet ik net eten? Ken ik überhaupt nog eten van tevoren? Ja, nou 12 uur is een mooie tijd, dus ik kan maar eens lekker een maasbroodje nemen en tussendoor nog wat. Neem net al te vol. 5 kilometer is natuurlijk voor deze groep die dit doet best wel een eind. Maar het is ik ben net onoverkomelijk. Dus door gewoon in eetpatroon en neem een uur, 12 uur van tevoren, krijg je iets extra. En dat is een extra stukje bolen of nog eens even een soort bar die je nemen kan, even wat extra zoekers. Hast dat besluit nog een handige tip voor elke die het mij doet? Nou, mobiliseer de familie, dus neem ze mee. Dat doet het altijd goed van wat mensen om die hinnen die stripje daar op de Burgerrun. En het is natuurlijk zo van, ren lekker van diezelf, want de meesten zeggen ik wil dan laatste. Nou, dit is natuurlijk niet het laatste worden, maar het gras komt echt in de middenmoot, dus door dat.